Ik ben Stella Ruys van meer dan 50.nl, een website die ik begin dit jaar samen met anderen gestart ben. Omdat wij vinden dat we meer zijn dan onze leeftijd. En dat is ook de reden waarom ik naar de 50PLUS beurs ga. Ik heb altijd gedacht dat het een beurs was die bedoeld was voor mensen die zich willen oriënteren op trapliften en rollators. Maar ik heb me laten overtuigen dat er veel meer te zien is dan dat alleen. En omdat ik vaart in mijn leven wil, moet ik toch ook naar het Motorplein. Want dat zijn de dingen waarvan ik dacht, hè, is dat op een 50PLUS beurs? Fysiek zijn we misschien niet meer zo soepel en flexibel. Maar daar valt, weet ik uit ervaring, ook heel veel aan te doen. Door fit te blijven, door wat aan je kleding te doen, een beetje stylen. En dan voor de rest gewoon heel veel dingen te ondernemen. En in ieder geval niet op die bank te gaan zitten. Want we hebben er van moeder natuur eigenlijk gewoon een nieuwe leeftijdsfase bij gekregen. En we willen graag genieten. We willen graag onze gezondheid op peil houden. We willen ik ben een vrouw, ik wil er ook een beetje leuk uitzien. En hoe gaan we nu invulling daaraan geven? En wie zijn onze helden? Wie helpen ons om te denken, ja, zo willen wij dat ook doen? De vraag is, wie is voor u de inspirerende meer dan 50er 2016? Is dat John de Mol of is dat John de Wolf, die door de overheid gekozen is als boegbeeld voor de 50ers die nog heel lang willen blijven werken? Of is dat Annemarie van Gaal, een ongelooflijk inspirerende onderneemster? Is het misschien wel uw buurvrouw of een familielid wat u enorm inspireert, waarvan u zegt, zo wil ik die nieuwe leeftijdsfase die nog decennia gaat duren invullen? Wie is voor u de inspirerende meer dan 50er 2016?